Zoals u ongetwijfeld gehoord, gezien, gelezen zult hebben, is dat door het coronavirus alle publieke activiteiten geen doorgang meer vinden. Dit geldt helaas ook voor de 75e 4 mei-herdenking dit jaar. Toch meent het 4 mei-comité in samenspraak met de burgemeester om te moeten stilstaan bij 4 mei en de betekenis van de oorlogsmonumenten, die ons blijvend herinneren aan de oorlogsslachtoffers. Met inachtneming van de RIVM-regels hebben we gemeend toch kransen bij de monumenten te moeten leggen. Zo dadelijk zal de last post ten gehore worden gebracht door Marian van der Honing, aansluitend 2 minuten stilte, aansluitend het Wilhelmus en daarna het Engelse volkslied, waar daarna de burgemeester een toespraak zal houden. Dan zal er nu de last post worden gespeeld door Marian van der Honing.
Dan zal er nu een toespraak volgen van burgemeester André van der Nadort. Vandaag herdenken wij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog en de slachtoffers van oorlogssituaties en vredesmissies nadien. Dat doen we sinds 1947. En het is nog nooit zo stil geweest. Er zijn nog nooit zo weinig mensen geweest. De pandemie heeft onze bewegingsvrijheid ingeperkt. En toch wil onze gemeente, samen met het 4 mei-comité, wil ik vandaag een eerbetoon brengen aan de gevallenen. Van het aantal slachtoffers in Nederland als gevolg van de Tweede Wereldoorlog zijn alleen schattingen. En die schattingen variëren tussen 250 en 300.000 mensen. Dat is zo'n groot aantal, daar kunnen we ons niets meer bij voorstellen. Dat worden abstracte getallen. Maar al die slachtoffers zijn individuele personen met hun eigen verhaal. Verhalen die we soms nog kennen en die ons dichter bij hen brengen. Het verhaal van 2 van die slachtoffers uit Westerstillingwerf, 2 ambtenaren in dienst van de gemeente en de gemeenschap, wil ik hier met u delen. En mijn dank gaat uit naar Laurens Looyinga. In het boek Waarden van Vrijheid, wat verhaalt over gewone mensen in ongewone tijden, is te lezen dat het distributiekantoor in Huize Lindeoord een belangrijke schakel in het verzet was. De distributieorganisatie verdeelde door middel van bonnen de schaarse levensmiddelen over de inwoners. Maar medewerkers van het distributiekantoor in Wolvenga lieten ook bonnen verdwijnen naar de onderduikers. Want ja, die moesten immers ook eten. En dit gebeurde met medewerking van de directeur Jansen. Op 3 januari 1945 wordt Huize Lindeoord omsingeld door de SS. Jansen is dan niet aanwezig, maar zijn plaatsvervanger Berend Slettenaar wel. En ook Hendrik Mulder is op kantoor. En Mulder nam regelmatig bonnen mee naar huis. Een huis waar hij ook onderduikers verborg. Mulder en Slettenaar staan op het lijstje van de SS. Ze worden gearresteerd en overgebracht naar Krakstaten in Heerenveen. En beide worden ze hier mishandeld. Op 23 februari worden beide mannen overgebracht naar het kamp Amersfoort. En hier vandaan worden ze op 16 maart op transport gesteld naar het concentratiekamp Neuengamme bij Hamburg. Het transport arriveert hier op 19 maart. 3 dagen later alweer, 21 maart, worden de gevangenen uit Neuengamme opnieuw op transport gesteld. Deze keer naar Lübeck aan de Oostzee, oostelijk van Hamburg. De Britten naderen het kamp en de nazi's willen alle bewijzen van concentratiekampen vernietigen en voorkomen dat gevangenen in geallieerde handen vallen. Het naziregime wordt aan het eind van de oorlog steeds meedogenlozer. Tegen de eigen bevolking, defaitisten, en defaitisten is iedereen die de goede afloop van de Duitse zaak in twijfel trekt, maar ook deserteurs worden standrechtelijk geëxecuteerd. Dus zeker ook tegen tegenstanders van het regime, die het niet wordt gegund het eind van de oorlog als overwinnaar over te blijven, wordt het regime steeds meedogenlozer. In Lübeck aangekomen worden de gevangenen onder SS-bewaking ingescheept in 3 grote schepen. Daar is nauwelijks voedsel en de vaak verzwakte en zieke gevangenen zitten dicht op elkaar gepakt in volle ruimen. Mulder en Slettenaar zitten met 2300 andere gevangenen op het vrachtschip de Aten. En als gevolg van ziekte en ondervoeding overlijden beide mannen op dit drijvende concentratiekamp. Mulder op 27 april, Slettenaar vermoedelijk op 29 april. Ongeveer een week voor de Duitse capitulatie. Beide mannen worden begraven op de begraafplaats Neustadt-Holstein. Slettenaar ligt daar nog steeds. Mulder wordt na de oorlog herbegraven op het ereveld in Loenen. 2 gewone mensen in een ongewone tijd.
Mensen die een keuze maakten om te strijden tegen onrecht en die daarvoor het grootste offer brachten wat een mens kan geven. Het zijn deze beide mannen en al die duizenden anderen die wij hier vanavond herdenken en eren. Dan zal er nu een kranslegging plaatsvinden door burgemeester André van der Nadort namens B&W bij de graven van de 7 geallieerden die op 16 december 1943 als bemanning van een bommenwerper zijn neergestort in de landerijen bij de Zas in Oldertrijnen. Er zal nu een krans gelegd worden door de voorzitter van het 4 mei-comité, de heer Koning, ter gedachtenis aan de oud-verzetstrijders. Er zal nu een krans worden gelegd door de heer Jan Menger ter gedachtenis aan alle militairen die zijn omgekomen in voormalig Nederlands-Indië. Dank u wel.